Het is correct een squalreisje, maar dan wat serieuzer. Alle boppenbouwberen van de basisscholen in Makkum binnen op visite bij de bouw van een grote dik in Noord-Friesland, de Centrale As. De baas van de dieken in Friesland, deputaire Sietske Poepjes, komt ook even. Waarom mij de beren van Makkum nou del komen? Het is heel belangrijk dat gewone beren van Friesland weten wat de professie doet en hoe wij bouwen. In de buurt van Makkum ben ik een heleboel beren die daar wonen. Kom er zelf ik bij. Maar daar wordt net een provinciale dik op dit stuit gebouwd. Na het serieuze pad mij de band de bus in. Ze zullen de route van de Centrale As rijden. De nieuwe dik rint van Dokkum naar Drachten en kost het een soort geld, wel 400 miljoen euro. En ze binnen al jaren ontbouwen. Een grote klus dus. Maar nevens Janneke is de dik wel nodig. Omdat het een volle handiger is voor al de meisken die je langs moeten. En het is volle kwatter en het is ook volle beter voor alle dwarpen, want er hoeft er net al het verkeer te rijden. Ik vind het wel goed. Want er komen er minder ongelukken en dan gaat het sneller. En dan gaan er misschien ook minder banden die onder de auto komen of katten of hoen. Dat jet wel veilig. Nou riet de buschauffeur nog terug alle dwarpen en moet goed opletten. De nieuwe dik gaat oorlomheen. Het liep het al een mooi, maar er had een soort ruzie geweest om deze dik. Er moesten jemmen omhakt worden en hoezen plat gooid, omdat de dik dwars toch een hoes moest. Maar vies het ik zielig als ze dan voort moesten om deze nieuwe dik? Nou ja, dat is een mooi huishestof zijn en het is lekker of best krek voor huis en dan moet in huis voort. Dat is vast niet erg leuk, nee. Wat vies nou belangrijker, zo'n huis of een nieuwe dik? Ik vind allebei wel belangrijk. Tja, moest nou voor huizen en bjemmen kiezen of voor een vlugge en veilige dik? De dik had het uiteindelijk won. Die werd nou bouwd. De busrit zit er haast op. Hé, waarom had Eltje niet een leersezoon? En wat moeten die helmen en vesten? Ik krijg het niet. Ah, ze mij nog even zien bij de bouw van een aquaduct. Hier bij het water zit, daar komt de Centrale As onder het kanaal terug. Hier bij het water is, daar komt straks gewoon de dik. Dat zocht er indrukwekkend uit. En sjoch, daar springt een doeker het water in. Zo is dat zelf dan wollen? Nee. En heeft volgens jij dus zo'n stoere cap op hand? Nee, Hoe zit dat? raar. Maar het history, daar heb ik gewoon een cap op, maar dit zit wel ozer. Het zit net zo heel lekker eigenlijk. In Makkum weten ze nou alles van het bouwen van dieken.